Welkom bij het kanaal van de Game Contenters. Vandaag gaan we een potje FIFA 22 spelen. Ik nodig je uit om tot het einde te bekijken hoe wij een potje FIFA 22 spelen. Wellicht kan je er iets uit halen voor je eigen gameplay of voor op het veld. Ik zal vandaag starten met Sparta Rotterdam tegen Go Ahead Eagles. Mocht je nog niet geabonneerd zijn, vergeet je niet te abonneren en laat ook een like achter voor deze video. Het lijkt een aardige dag te worden voor een geweldige wedstrijd. Welkom allemaal. Mijn naam is Siert de Vos en samen met Jeroen Guter voorzie ik deze wedstrijd van commentaar. En we verheugen ons op een wedstrijd in de Eredivisie. Het publiek heeft er duidelijk zin. Een lekkere sfeer hier hoor. Vriendschappelijke wedstrijden zijn niet altijd even onderhoudend. Maar met deze twee teams ben ik daar niet zo bang voor. Het woord is aan professor Guter en die gaat uitleggen welk strijdplan de bezoekers vandaag gaan hanteren om hier een goed resultaat aan over te houden. Nou, ik denk dat ze gaan proberen om met z'n allen zoveel mogelijk achter de bal te blijven. Tegenhouden en dan sporadisch naar voren toe voetballen. Ja, ze hebben er wel de juiste spelers voor. Dus waarom zouden ze een andere tactiek kiezen? Gezien de kwaliteiten van dit elftal vind ik het wel logisch. En ze komen weer aan de bal. Brouwers. Goed onderschept. Dat was waarschijnlijk een kans geworden. Felle druk door de tegenstander. En nu wordt het oppassen. Een hele belangrijke verdedigende actie. Tegenstander neemt over. Hij pakt die bal op eigen speelhelft. Komt steeds meer naar voren. Hij schiet de bal. Hij raakt die bal vol. Wat een knal zeg. Ja, en hij gaat maar net naast hè. Anders was het een doelpunt geweest. Listige steekbal. Een schot voor de voorsprong. En met die actie maken ze het eerste doelpunt van vandaag. Ja, kijk eens, het publiek op de banken en terecht, want dat was een geweldige actie. Die speler dribbelt de tegenstander voorbij alsof hij er niet staat en dan de goal. Geweldig. Het eerste doelpunt is gemaakt. De stand is 1-0. En nummer 9. Een fliek duel op balbezit. Kijk, hij fluit niet voor die tackle. Nee, hij geeft voordeel. Goeie beslissing. Hij komt verder richting doel. Eens kijken of het wat gaat worden. De aanval loopt dood als de bal bij de tegenstander belandt. Zet verder door. De kans nu uithalen. Doelman had hem. Bal blijft binnen. Die bal wordt geblokt door die speler. Ze hangen te veel achteruit. En de druk volgt dat vanzelf. En een mooie kans. Warner Haan stopt die inzet. Bal naar het midden. Hij werkt de bal weg. Schiet! Goed zijn lichaam ervoor gezet. En die paas gaat naar de andere kant. En dan de voorzet vanaf de vleugel.
Van Hield dichtbij, de gelijkmaker dan. Ja, mooi gedaan zeg. Ze kunnen snel uitbreken nu. Ze kunnen het nog afmaken. Dat schot moet erin. Het spel gaat verder naar die redding. Ratatatata, hier zit alles in. Een plaatje van een omschakeling. Hup, de Brommer staat er. Springen, tak, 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 tak. Goal! Ah ja, een schitterende goal. Ze profiteren maximaal van hun snelheid. En dan slaan ze gedadeloos toe. De keeper heeft wel pech hoor. Kijk, eerst die inzet die prima wordt gepareerd. Normaal gesproken moet dat genoeg zijn. Maar dan komt de bal toch weer terecht bij een tegenstander. En ja, dan is het hangen. Treffen voor Sparta. Nummer 4. Michael Heijlen. De thuisploeg heeft het meeste balbezit. Hun middenvelders houden de bal goed in de ploeg. Dit zou wel eens een goede, dikke overwinning kunnen worden. Ze loeren op een gat in de verdediging. Een mogelijkheid om het door te breken. Brouwers. Schot om terug te komen in de wedstrijd. Ja, die zit erin. En zo kruipen ze dichterbij. Ze geloven er nog in. Die moeten ze eigenlijk Still Believe draaien van Herman Brood. Eigenlijk worden ze de hele tijd gedwongen tot verdedigen. Maar opeens ligt het open en daar profiteren ze dan naar hartelust van. Knap uitgespeeld. Na dit doelpunt gaan we verder met de stand 2-1. Eén minuut extra speeltijd. De bal is hij kwijt naar die tackle. Het bereiken van de rust. Hierbij gaan we de rust in. Mocht je nog niet geabonneerd zijn, vergeet je niet te abonneren. Laat ook een like achter voor deze video of voor een van onze andere video's. We gaan gauw door naar de tweede helft. Ik zou zeggen, kijk gerust mee tot het einde. En de scheidsrechter fluit. De tweede helft is begonnen. Komt er een doelpunt aan? Een poging die bal weg te werken mislukt. Die bal mag erin. Wat een redding. Petje afzet. Heel snel gereageerd. Nou, meestal ben je te laat als het van zo dichtbij gebeurt. Maar hij krijgt het toch voor elkaar. Bal komt voor in het 16 meter gebied. De tegenstander werkt hem weg. Brrr, op de Brommer er voorbij. Bal veroverd in de eigen 16. Daar krijgen ze de bal weer in bezit. De aanvaller is er vandoor. Hij weet hem niet te dekken. En dat schot komt tegen een tegenspeler aan. Hij is in de bal gezet. Doorgebroken met de bal. Wat een actie van die verdediger. Hij troeft hem fysiek af en heeft de bal weer in bezit. Goede verdedigende actie. Bal heroverd op de eigen helft. Kunnen ze dit snel uitspelen? Kan hij hiervoor gevaar zorgen?
Mooi dat slot geblokkeerd. Enorme redding en daardoor het gevaar geweken. Ja, wat een reactievermogen heeft deze keeper toch. Van zo dichtbij en dan toch tegengehouden. Echt heel knap. De bal komt voor het doel. Nee, hij kopt helemaal verkeerd, alsof hij een vierkant hoofd heeft. Komt niet eens in de buurt. Ja, ik denk dat het te maken heeft met zijn verkeerde timing. De bal gaat rond. Knap hoe ze de rust bewaren bij deze achterstand. Lekkere steekpaas. Ja, de keeper staat goed op te letten. Die haalt die steekpaas eruit. Belangrijke mededeling voor de supporters van de... Niemand in de buurt daar. Uw stoeltje is niet bestemd om de afloop mee naar huis te nemen. Ja, hij schiet hem. Hier zit hij er goed bij, zeg. Mooie redding op die inzet van dichtbij. Ja, de reactie razendsnel. Mooi keeperswerk. Komt de hoekschop in het midden. Een goede sprong, een knappe timing. Maar ja, de richting laat wat te wensen over. Ja, zonde hoor. In eerste instantie dacht ik dat hij binnen zou gaan. Maar uiteindelijk gaat hij net langs de verkeerde kant van de paal. Van dichtbij. Als we eerlijk zijn, dit soort kansen moet je benutten. Ze hadden nu 2 doelpunten voor kunnen staan. Ik heb het idee dat ze daar nog spijt van gaan krijgen. Want deze had gewoon moeten zitten. Dat is bij een heel andere wedstrijd. Ze komen nu dichterbij. Nee, zo'n paas moet je niet aankomen. Die is voor de tegenstander. Nog 15 minuten te spelen in dit duel. Kans om te scoren. Een verschrikking voor elke voetballer. Een eigen doelpunt. Altijd vervelend voor de speler die de bal zo raakt. Snel vergeten maar. Och, het publiek is er stil van. Helemaal aangeslagen. Wat een verschrikkelijk eigen doelpunt. Kijk, dat is goed onderschept. Een sluwe steekpaas. Tijd bij de bal en meteen onderweg. Het gevaar is nog niet geweken. Ja, fenomenaal die volley. Zie die bal eens zweven naar het net. Schitterende treffer. Ja, dit is een aanval die heel... koelbloedig en gedecideerd wordt afgerond door die twee aanvallers. Ze blijven goed kijken naar de keeper. En die krijgt eigenlijk geen enkele kans om in te grijpen. We gaan verder met dit duel met een score van 4-1. En nummer 11, Mario Elf. Nog 8 minuten van de 90 te gaan. Wat gaat hij nu doen? Een kans om te scoren. Die kan de uitkomende keeper makkelijk pakken. Goed gedaan van die doelman. Er komt een wisselspeler in het veld. De bal komt voor het doel. Een poging die bal weg te werken mislukt.
Mogelijkheid voor een snelle uitbraak. Wat traag in de omschakeling, die verdedigers. Hij ontsnapt, hij moet scoren. Net iets te vroeg zijn turbo aan. De vierde official zegt dat er 3 minuten blessuretijd bij komt. Hier zit muziek in. Wat een snoek daar, zeg. Geweldige redding van deze keeper. Bal wordt voor het doel gebracht. Eenvoudige ingreep. Die voorzet was een makkelijke prooi voor de keeper. Daar heb je de fluitsignaal. Hierbij winnen we de wedstrijd. Mocht je nog niet geabonneerd zijn, vergeet je niet te abonneren. Laat ook een like achter voor deze video of voor een van onze andere video's. Voor nu, bedankt je voor het kijken en tot de volgende gameplay.